havenbedrijf zit in het Wildport Center. En vanaf hier registreren we de haven. Nou, het havenbedrijf heeft natuurlijk 1200 medewerkers. Dat betekent dat we een hele diversiteit aan functies hebben. In de buitendienst kun je denken aan functies als inspecteur, matrozen, bruggen, sluiswachters. Als je hier kijkt binnen de toren, dan kun je ook denken aan financials. Er zijn ook mensen op financiën die bezig zijn met havengeld, wat natuurlijk heel belangrijk is voor het havenbedrijf. We zijn regisseur van de haven. Dat betekent dat we specialistische mensen op het gebied van IT in huis hebben, die dat ook goed kunnen coördineren, zodat de schepen veilig binnen kunnen komen. Andere functies is natuurlijk human resources. Maar ook mensen, communicatieadviseurs, juridische mensen, projectleiders, business developers. Want we hebben ook een grote commerciële tak binnen het havenbedrijf. Techniek, commercie en maritiem, dat zijn wel de drie grootste takken binnen het havenbedrijf. Als je kijkt binnen het havenbedrijf, dan hebben we een afdeling binnen HR en dat heet Aan Zet. Als medewerker ben je aan zet om aan je eigen ontwikkeling te werken. Daarbij ondersteunen wij als HR de ontwikkeling om te kijken welke richting iemand in wil. En helpen we ook mensen te ontwikkelen. En dat hoeft niet altijd intern te zijn, maar dat kan ook naar buiten bijvoorbeeld. Dat was onze internationale afdeling, Port of Rotterdam International. Met het contract met China wat we onlangs hebben ondertekend, zijn er ook een aantal dingen die ik ook nog uit moet zoeken, zoals bijvoorbeeld werkvergunningen. Een van de vele dingen die ik doe als HR-adviseur bij Havenbedrijf Rotterdam.